warme worstenbroodjes met kusjes van Carla uit de kantine. Zo erg dat ze volgende week met pensioen gaat? Ja, even over dat afscheidsfeestje van Carla van zo de kantine. Als zij een kalfskroketje in de frituur gooit, dat is echt kunst. Ja, speciaal voor mij deed ze nooit vleestomaten in de vegetarische salade. Ik ga de worstenbroodjes uit de oven op woensdag zo missen. Ah, hey. Dit ga ik heel erg missen, dat jij op woensdag altijd twee keer brandt. Hoezo twee keer? Doe er nu toch een servetje omheen? Als ons gemeenschappelijke cadeau neem ik Carla mee naar een concert van de Toppers. Oh. Ik dacht dat jullie zouden protesteren omdat ik jullie niet meeneem. Nee joh, alsjeblieft. Ga lekker met z'n tweeën. Als het even kan, ga ik niet naar de Toppers. Het is een geniaal cadeau. Carla is dol op Hollandse liedjes. Ja, raar toch? Verder is ze volmaakt. Zeg, de Toppers. Dat is top entertainment. Ik sla geen jaar over. Terwijl, het is in de arena. En ik haat 020. Wat? Je bedoelt 020. Dat zeggen mensen die de naam Amsterdam niet willen uitspreken. Ik heb zo'n hekel aan 020 dat ik zelfs 020 niet wil uitspreken. Maar voor de Toppers rijd ik erheen. We hebben VIP-plaatsen. Oh, mag je dan bij René Vroeger op schoot? Lekker meeklappen en zingen, baas. Maar hou het vooral daar. Nou, het leek me wel geinig om voor Carla de afscheidsreceptie een Hollandse zanger hier te vragen. Nee! Carla is dol op Etje de Nol. Als die hier nou eens zou kunnen komen zingen. Etje de Nol, ja. Die zwetende gehaktstaaf met zijn jankliedjes. En zijn gouden microfoon. Eén van onze beste artiesten. Al is het dan een 020'er, die man die raakt mij diep. Alles komt recht uit zijn hart. Een heel vet, glibberig hart. Heb jij wel een hart? Ik heb eigenlijk nooit gemerkt dat jij iets voelt. En jullie ook niet. Ik heb me net twee keer gebrand. Bij jullie moet je de hip-hop en de death metal erin beuken en dan los aan jullie zo te kijken. Terwijl... Etje, die hoeft maar adem te halen of ik krijg al een brok in mijn keel. Maar ja, deze hele discussie is zinloos, want ik heb hem al gevraagd. Ja, waarom dan dat hele verhaal? Nou zijn de worstenbroodjes koud. Koud. Fijn dat u er bent, meneer de Nol. Onze kantinejuffrouw Carla is echt een enorme fan van u. Benko, kom op. Ik ben ook een grote fan. Leonor, Ben en Carla zijn een groot fan van u. En dit wordt mijn podium? Ja, als u het daarop kunt doen, meneer de Nol. Zeg maar Etje, hoor. Nee, een Etje kan overal optreden. In een bejaardenflat, in een varkensstal. Hoe komt het toch dat jij zo gewoon bent gebleven, Etje? Nou, je moet nooit denken dat je belangrijk bent. Je moet gewoon door in je leven. Al heb je geluk, al is je leven ellende met een dikke L. Ellende met een dikke L? Gewoon doorgaan. Al word je van school getrapt, al loopt je meisje bij je weg, al sterft je hond in je armen. Is je hond in jouw armen overleden? Ik vulde voor de laatste keer je bakkie. Je keek me met die hondenogen aan. Maar goed, we gaan wat vreugde brengen, hè? Wat zal ik straks gaan zingen? Een mooi afscheidslied? Lief, we gaan uit mekaar. Maar waarom mag ik de kinderen niet meer zien? Of mijn zomerhit? Zit hier weer eenzaam in een essen. Allemaal ellende met de dikke L. Of vanwege klokhuis, iets met klokken. Hè? Zing de Westertoren zijn lied. Hoor ik in zijn klokken mijn verdriet. Waar is mijn kleedkamer eigenlijk? Dat kan wel in mijn kantoor. Mooi hoor, die over die klokken. Maar wel erg 020. Heeft Rotterdam nou niet nog ergens een leuk klokkenspelletje? Vind je dat ook? Ik kan er niks aan doen, maar ik heb gewoon een dikke keel. Kijk, en wat er nu door je heen gaat, dat heet dus gevoel. Apart, hè? Om dat eens een keer mee te maken. Nee, ik mag dit niet mooi vinden. Hoor ik jou, mijn carillon, schijnt in mijn hart weer de zon. Ik heb een vel. Ik heb Etje eigenlijk nooit de kans gegeven. Etje is echt niet zo'n opgeblazen kwal als de rest in 020. Moet je nagaan. Dit optreden doet hij gratis. Helemaal voor niets? Na al die ellende die hij heeft meegemaakt? Daarom wil ik hem ook vragen of hij in het klokhuis komt zingen. Nooit gedacht dat ik dat een goed idee zou vinden. Je hebt mijn koffers gepakt, schat. Waar zijn die handjes? Maar waar moet ik heen? De gouden microfoon! Etje, als je echt nergens heen kan, kun je altijd bij mij op de bank slapen. Ach, dat hoeft niet hoor, lieverd. Maar een waterbed in mijn kleedkamer zou wel lekker zijn. Ga ik voor je regelen. Sowieso heb ik hier een lijstje met dingetjes die in mijn kleedkamer moeten staan. Een gevulde koelkast. 12 flessen champagne. Jacuzzi. Ik dacht dat jij zo gewoon gebleven was. Mag ook een hele gewone jacuzzi zijn, hoor. Gamecomputer, smurfenijs,
5 kilo gepelde pistachenootjes? Ik dacht dat je overal kon optreden. Ja, dat kan ik ook. Als die spullen er maar staan. Etje, kan jij echt overal optreden? Ook bijvoorbeeld hier in het klokhuis? Wat een eer zou dat zijn. Wacht even, Leonor. Er komt geen eind aan die lijst. Nou, dat doe ik zo, voor een vriendenprijsje. Laten we zeggen 15.000 euro. 15.000 euro? Ja, per jaar. Nee, per liedje. Ja, zo'n scheiding is natuurlijk hartstikke duur. Scheiding? Ik ben al 17 jaar gelukkig getrouwd, hoor. Maar jouw leven was toch ellende met een dikke L? Wel, nee, schat, dat is alleen maar mijn imago. En je hond is ook niet dood. Ik heb nooit een hond gehad. Hier staat ook nog reiskostenvergoeding 5.000 euro. Je woont vlakbij. Maar ik ga hierna meteen door met mijn vrouw en kids naar Curaçao. Snabbeltje. Jij zou gratis optreden. Dat is typisch weer zo'n streek van een Amsterdammer. Ik woon in Blaricum. Nee, joh, Amsterdam, daar kom ik al jaren niet meer. Als jullie niks over hebben voor een beetje top-entertainment, ja, dan ga ik wel naar mijn volgende optreden. Zoveel geld, en champagne en een jacuzzi, is belachelijk. Nooit gaan denken dat je belangrijk bent, zei je nog. Dat denk ik ook niet, maar ik ben het natuurlijk wel. Nou, dan hoepen je toch op. En als je nog eens een keertje op de radio komt, dan zet ik hem uit. Oeh, auw, dat doet zeer. Zeg maar niets meer, ik ga wel weg. Ben, ik vind het zo zielig voor Carla. Maar ga Carla toch niet teleurstellen? Ik leef mijn leven zoals ik dat wil. Lekker uit zijn doos, man! Dan moet je mij toch ook niet met een ander. Je bent zo lekker gewoon gebleven! Dankjewel, Carla. Mijn leven zoals ik dat wil. Maar we gaan...